Blijf doorzwaaien, niet stoppen als je een bal raakt. Nood het sporten in teamverband om bandenlijn is, kunnen Big Leagues voetballers terjochten bij tennisclub het Nijlaan in Ljouwert voor speciale corona-tennislessen. Deze jongens die volgen een Maak Kennis met Tennis corona-editie training. En dat houdt in dat ze een tennisles gaan volgen ten tijde van de maatregelen van corona. Zij kunnen helaas niet voetballen, want dit zijn jongens van FVC. En wij hebben ze de kans geboden om lekker toch te blijven sporten en elkaar te blijven zien. En vandaar dat je deze man hier nu lekker op de baan ziet rennen. Nou, en daar het werkje dus net het veld, maar wel lieke fanatiek de baan op. Het zijn allemaal sportieve jongens en ze hebben al kracht van zichzelf, dus ze willen laten zien hoe sterk ze zijn. En ik denk ook dat ze toch wel willen laten zien hoe hard ze kunnen slaan. Maar het leuke is wel, deze jongens hebben gevoel voor sport, dus die pakken een tennisracket en die kunnen gelijk een bal eroverheen slaan. Dus dat is echt wel heel erg leuk om te zien. Ja. Ze testen me wel goed uit. Ik heb net al een goede bal voor mijn hoofd gehad van een van mijn teamgenoten. Dus het is lachen geblazen hier. Dus je gebruikt heel anders je krachten dan bij voetbal. Dit is veel, hoe zeg je dat? Intensiever. Het is gewoon continu moet je gas geven. En dat Gosjaan smiet de eigen club echt nog wat op. Wij hebben gezegd dat wij 20% van de inkomsten die we genereren vanuit de lesgelden die we hiervoor krijgen, dat we die doneren aan de vereniging waar ze vandaan komen. Dus in het geval van deze jongens komen bij FVC vandaan. Dus 20% van wat wij verdienen, dat willen wij aan FVC schenken om er toch voor te zorgen dat zij ook door deze zware tijd komen. Yes, smash.